De kaam van de morgen betieten gebied met ruin en lichte ruin op je staat, maar de bleuren net volle van oer. Dus koek van de middag in de zinnen staan. En net alleen nog dat, simmertemperaturen. Jong is het ik nog simmerwarmte. Ja, zo'n 22 graden om een uur wachten. Kunnen we boeten zetten of we gewoon de televisie maar even boeten zetten. Nou ja, en vierders vannacht een temperatuur tussen de zonnetje en de 19 graden. Warmte volop en een matige of zwakke wind uit het zuiden en het zuidwesten mooi. Die kunnen wel eens in het watergebied vrij krachtig worden. We zullen op naar morgen. En morgen wordt het een flink warme dag. Ik denk zo'n 23, 24 graden op de Wadden en direct aan de kust. En zo'n 24 of 26 graden op het Vasteland en via de provincie. De wind die komt nog altijd uit het westen en het zuidwesten mooi, is matig en krachtig, de krachtige wind in de kustgebieden. En dan de kans op een bui, net hier en dal uit te sluiten, maar ik denk, krijgt de jood dat van dat gebiedje wat vanuit het noordwesten op je stak komt, net volle oerbloed. Dan zetten we terug naar de snij. Een dag maar zinnen, maar een dag ik maar, ja, een dag maar staar gewoon toch kans op enkele buien. Letterlijk misschien wel mijn kans op tonger. Temperaturen op snij nog altijd een vrij hoog, 22, 23 graden kustgebieden, 24, 24 graden verderop de provincie. Nou ja, de 24 als de zin het wat langer volhoudt. En de wind matig en krachtig, nog altijd west-zuidwest. We zoeken vooruit. Magnetisch, 2 dagen maar zo'n 20 of 21 graden. En op Maasje zal het wat koeler wezen, zo'n 19 graden misschien wel. Op alle dagen een bui, maar op alle dagen niet de zinnen erbij en flinke droege perioden. We moeten morgen maar weer even in het waarschuwen.